Why visit? Hey, come on. I can't fix every rumor. I can't address every single thing. I've seen people wash their whole life out by trying to like overly communicate in every scenario, trying to like fix things and clarify and this, that, you know. Oh. Ja, dat die mensen maar het fake. Ja, dat fuck. Was meer uit. Jongens, dat daar never just fake. Ja, dat fuck. Het was een mistake. Het was een mistake. Ja, yo. Huh? Ja, dat die mensen maar het fake. Ja, dat fuck. Was meer uit. Jongens, dat daar never just fake. Ja, dat fuck. Het was een mistake. Hoi. Ja, dat die lijst is kakfik. Stop als je body te binnen zit. Wil dat het maken die hoed uit. Omskoppen dat ik kans die boet uit. Alle kaart dat ik klap. En die hoed schiet alleen op shot. Alle te bollen, maar ik ben niet Thomas. Maar ik kon kan ik nou de riploos als men aangaan. Wat is broezen, wat is saaf dan? Ja, dat die mensen maar het fake. Ja, dat fuck. Was meer uit. Jongens, dat daar never just fake. Ja, dat fuck. Het was een mistake. Huh? Het was een mistake. Ja, yo. Wat dan? Ja, dat die mensen maar het fake. Ja, dat fuck. Was meer uit. Jongens, dat daar never just fake. Ja, dat fuck. Het was een mistake. Huh? Het was een mistake. Huh? Mijn topje is weg, als niet meer aan die lijf rap taf, ik kan niet meer staan, ik wil al oké, maar ik kan niet, hoe kan ik oké, ik die man, ik heb een tak gemaakt, ik kan het thuis, nou wil ik die, ik maak alle wijs, ha, hoe kan ik oké, nu hoor ik dat je zo opzien, ja dat die mensen maar het fik, ja dat fok, dat is meer uit, dan moet het daar, nou wordt het spik, ja dat fok, het was een mistake, het was een mistake, ja yo, ha, ja dat die mensen maar het fik, ja dat fok, dat is meer uit. Jongens, daar nou wordt het spik. Ja, dat volk was een mistake. Hier in die woed en die mensen mooi kijken. Die club naar je wat ze wel leuk beetje. Zij zo opzoet, zij moet vastkijken. Als dan ik kan je liedje, wat ik saas leek. Dit meer een tip, raad ze mal. Allerlei opdracht, ik laat vallen. Ja, Piet, kom maar, jou is hier kan. Zoek jouw fiets, dat zou betalen.